Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat Calmes en Osepa aangiftes hebben gedaan. Het gaat dus om twee parlementariërs die los van elkaar aangiftes hebben gedaan. Sheldry Osepa van de PNP heeft een klacht ingediend bij de Landsrecherche. De klacht is gericht tegen de Curaçaose minister van Financiën en Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, Javier Silvania. Osepa verwijt hem het lekken van persoonlijke gegevens van ruim 5600 onderstandtrekkers. Zoals bekend heeft Silvania al excuses aangeboden, maar Osepa zegt dat hij door de minister ook beschuldigd is dat hij de gegevens doorgestuurd zou hebben. Hij ontkent die beschuldiging en heeft aangifte gedaan. En parlementariër Renox Calmes van Trabalpa Curaçao heeft aangifte gedaan tegen meerdere van zijn parlementaire collega's. Het gaat onder meer om klachten tegen voorzitter Charity America Francisca, Zita Jezus Leitu, Gwendol Mercelina en Virgino Braunbil. Die zitten allemaal in de commissie voor huishoudelijke zaken. En Calmes heeft een klacht tegen hen ingediend, omdat hij vindt dat zij vertrouwelijke informatie hebben gelekt uit een klacht die deze commissie tegen hem had ingediend. Ook heeft hij een klacht ingediend tegen Zita Jezus Leitu tijdens haar werkzaamheden als minister. Al die zaken moeten nu nog behandeld worden en bekeken worden of ze daadwerkelijk ook voor het Openbaar Ministerie voldoende in zich hebben om een zaak te beginnen. Specialisten dreigen met actie. Dat meldt de Extra vandaag. Medisch specialisten op Curaçao die werkzaam zijn in het CMC hebben acties aangekondigd. De vereniging Medische Professionals in dienstverband laat weten dat ze nog steeds in afwachting zijn van een adequate reactie van het ziekenhuisbestuur. Als die reactie er niet komt, volgen er acties. En de eerste stap van de specialisten is dat ze zich vanaf 27 december strikt zullen houden aan hun contracturen. Later kunnen ze overstappen naar een actie door geen electieve zorg te verlenen, dus geen zorg die niet levensbedreigend is. Een derde stap is het instellen van een zondagdienst ook op doordeweekse dagen. 2 miljoen extra voor ABC Busbedrijf, dat heeft minister Cooper gisteren in het parlement laten weten. Hij heeft gezegd dat er 2 miljoen gulden beschikbaar wordt gesteld aan ABC Busbedrijf om nog 5 extra bussen aan te schaffen. Zoals bekend komen er in januari al 5 nieuwe bussen. En dat zijn 4 grote en 1 middelgrote. Maar met deze nieuwe investering komen er dadelijk 10 nieuwe bussen voor ABC Busbedrijf in het nieuwe jaar. En het gaat om moderne bussen die zijn ontworpen om het hitteprobleem te verlichten. Geen quorum om LOK te behandelen. Dat gaat allemaal over de landsverordening. De landsverordening online kan spelen, beter bekend als LOK. Die behandeling kon gisteren niet doorgaan in het parlement omdat er niet voldoende parlementariërs waren. Eerst werd de vergadering geopend door plaatsvervangend parlementsvoorzitter Gilbert Duran. Toen waren er te weinig leden. Later opende Corinthia Ungenaro de bijeenkomst opnieuw. Toen waren er ook niet voldoende mensen. Dus er wordt nu gekeken of er vandaag voldoende mensen zijn om dit wetsvoorstel te behandelen. Dat is voor groot belang voor minister Silvania. Die wil graag dat er haast mee wordt gemaakt. Terwijl politicus Luigi van Nijten juist het parlement heeft omgeroepen om niet aanwezig te zijn en niet de wet goed te keuren, wordt vervolgd. PISAS beantwoordt vragen van overleden statenlid. De minister-president is bezig geweest met vragen die al lang op antwoord zaten te wachten. Het gaat om vragen uit de periode van 2021 tot 2024. Het gaat onder meer om vragen van Sheldry Osepa, Giselle McWilliam, Elvin Gerard. Nou, die zit niet meer in het parlement, de laatste. Maar ook vragen om Americo Today. Die had vragen gesteld op 23 januari 2023. Aan het eind van 2023, op 14 december, overleed Today. Hij stelde vragen onder meer over het non-disclosure agreement van CPR. Maar hij heeft dus de antwoorden niet meer mee kunnen maken. Het beantwoorden van een overleden parlementariër is een opmerkelijke situatie. Weg bij Kloof afgesloten, dat heeft de regering bekendgemaakt. Dat gisteren, maar ook vandaag nog, de weg bij Kloof zal afgesloten zijn om bomen te snoeien. Het gaat om de weg naar Westpunt ter hoogte van Kloof. En eerder hadden al mensen, waaronder Viba, geklaagd over de vele bomen die op de weg hangen. En dat zou een gevaar vormen voor het verkeer. Gisteren werd de oproep eindelijk gehoord en nu is de weg afgesloten, zodat onderhoud en snoeiwerkzaamheden kunnen worden uitgevoerd. Houdt u daar rekening mee, want de weg is gesloten tussen 8 uur 's ochtends en half 4 's middags. En dan scholieren op bezoek bij Sinta Ros.
Leerlingen van Nilda Pinto die een speciaal traject volgen om op SBO-niveau 1 te kunnen beginnen aan het leren van een vak. Het is zeg maar een project van een half jaar voor mensen zonder diploma. Nou, die hebben behalve les gaan ze ook naar verschillende instellingen toe. En ze zijn deze week onder meer op bezoek geweest bij Sintaros, de organisatie die mensen helpt die getroffen worden door kanker. En Probista, die mensen helpt die problemen hebben met zicht. De jongeren leren dan wat van de stichting. Ze komen ook steun brengen. En daarmee is het een goed maatschappelijk project waar wij de beelden van hebben. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 0613642945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. ...45 jongeren van de Brigade di Seguridad en Formación hebben een bezoek gebracht aan Zijne Majesteit de Pelikaan. Ze hebben verschillende demonstraties gekregen over de werkzaamheden bij de marine. Ook hebben ze geoefend met het gooien van een keesje. Een keesje, dat gooien als je de trost van de boot naar de kade wil gooien. Maar is de tros te zwaar, dan gooi je een wat lichter keesje, zoals dat heet. Het was leuk voor de leerlingen, voor de jongeren van de Brigade di Seguridad om te zien wat er allemaal voor werk wordt gedaan aan boord van de Zijne Majesteit Pelikaan. En het is ook nuttig voor hen om te weten wat dat werk precies inhoudt en hoe zwaar het soms kan zijn. Dan viert TUI uitbreiding in aanwezigheid van zo'n 100 genodigden, waaronder premier Gilmar Pek-Pisas en minister Charles Cooper, werd afgelopen weekend de gerestylede winkel van TUI officieel geopend. Ook kon er een bezoek worden gebracht aan de nieuwe verdieping voor de mensen die er vaak rondrijden tegenover Banco del Caribe aan de Schottengatweg. Er is een nieuwe etage op het TUI-gebouw gebouwd en ook is er een metamorfose geweest. Dus mensen konden zien hoe het reisbureau op de begane grond en helemaal bovenin zich heeft uitgebreid. De uitbreiding was hard nodig, zegt TUI, om alle collega's te kunnen huisvesten. TUI heeft inmiddels 155 medewerkers op het eiland. Die werken niet allemaal in het kantoor, maar er zijn wel 99 werkplekken. Dus een flink kantoor inmiddels. En ook is er een trainingsruimte ingericht. En er is aandacht besteed aan de duurzaamheid. Zo bevatten de glaspanelen die gebruikt zijn isolerend glas en hoeft er daardoor minder airco te worden gebruikt. Dan gaan we nog naar Venezuela, want daar hebben familieleden de Venezolaanse overheid aangeklaagd. Nu de derde gevangene al is omgekomen die vastzit in de Venezolaanse gevangenis op verdenking van betrokkenheid bij protesten tegen de regering. Familieleden van de gevangenen die werden vastgehouden tijdens de naverkiezingsprotesten hebben zich verzameld buiten de maximaal beveiligde Tucuyito-gevangenis. Ze eisen vrijlating van hun geliefde, zeker nu al een derde persoon is omgekomen tijdens zijn detentie. Het gaat om een 43-jarige man. De familie wacht nog op zijn lichaam. Ze vragen om vrijlating van meerdere familieleden en ook andere mensen willen dat de mensen vrijgelaten worden. Die hebben gedemonstreerd tegen de verkiezingsuitslag omdat die werd gekaapt in hun ogen door president Maduro. En zij zeggen dat die verkiezingen niet eerlijk zijn verlopen. Dat gebeurde allemaal na de verkiezingen van 28 juli.
Tijdens de onrust kwamen 28 mensen om het leven en raakten bijna 200 gewond. Meer dan 2400 werden gearresteerd. Een klein deel is vrijgelaten, maar de familieleden willen dat alle deelnemers aan die protesten vrij worden gelaten, zodat er niet nog meer mensen in gevangenschap overlijden. We houden het voor u in de gaten. En we zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens.